De onbedwingbare berg van de Green Stier. Oh, wat een hechte net. Across the USA, then everybody be served like California. You'd see them wearing their baggies, Warachi sandals. Nou, ik moet eerst maar eens les hebben ook. Ski- en snowboardcentrum in Ljouwert. Hier moet ik eerst maar eens even een paar hoeken stro brengen. En dat doe ik together met Wietse Dijkstra, het Friese snowboardtalent. Ja, dat zullen al hier wel, maar dit is klein. Nou, dat kan echt niet. Nou, wat is er mis mooi? Nou ja, ten eerste, het is een training. En ten tweede, het kerst beter is en we challenge ervan als het zulke klein ondust. Nou, dit ziet er beter uit. Maar door dat gekke ding maar aan, dan krijg je deze van mij. Dat is wat veiliger. Maar hoe ligt het eigenlijk met het Nederlandse snowboarden? Want ja, we hebben Nicolien Sauerbrei, maar ja, daarachter... Het is heel simpel. Wie had je hier in bergen? Geen echte snier. Dus de optimale training was toch echt naar de snier daar. En wie kun hier een prot en nijbootsen, maar de echte snier, ja, dat is net nijtemeids. Maar om te trainen voor een beginner zou ik, moet het wel wezen? Dan kunnen we die een heel één krijgen, ja. Nou, ik ben benieuwd. Olympische Spelen wordt misschien nog een toer dit seizoen, maar wat het belangrijkste is, dat het feitelijk altijd de rug boven die snowboard blijft. Heel belangrijk is ook, shin best hinnen worst. Als het heel graag vallen worst, maar naar beneden, dat shin. En dan was echt hinnen shin best hinnen worst. Net op het jen, net naar beneden shin wat dan vallen. Op het jen. Dat is het. Maar mij wordt het niks 2018 Olympische Spelen en ik denk dat het met warm is. Nou ja, ik probeer het.